Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten. Deze weken ben we een hele week lang, alle dagen, bij Frieske muziek in Eersterik. Knettergekke oudere jongeren. Eerst moet je van de jongens, de derde maar die muziek zien wat dan even aan dijen kletsen. Dat is al je tierenlied, hè? Ja, je mag het wel weten. In Leeuwarden ben ik een medium. Ik voorspel altijd alles goed. En ook deze wedstrijd die voorspel ik goed. Anneke Dauma. Hij dwaat het met hem hoor. Griet Wiersma. Nou, je kent nooit meer bedenken, hè? Pieter Wilkens. Had je dan een moment van rust hebben, dan met kwart? Helemaal. Jaap Lauwers. En dan ben je even je stem kwijt. En ik schrijf een beetje af voor de grap. Sommige mensen denken, hé, eindelijk de stem kwijt. Gurbe Douwstra. Vind je dit een goed idee? Is dit een goed idee, Herman? Ik vind het nu al leuk. Ah, oké. Doe de Veeman. Dan wou je wat willen gaan. Volle meer hoeft er net uit te komen. Dit is het dwarpje Westendorf in de Kietsbueler Alpen van Eersterik. Hier zullen we de komende weken blijven met een bus vol Friesen en fjouwe troubadours Anneke Dauma en Griet Wiersma. Frieske muziek in Eersterik. Hoe dik 24 uur komen de gasten hier aan om in de kunde te komen met de artiesten. Een meet and greet. Of greet. Hij is jongen mooi t-shirt, die man hoor, hè? Ja, zeker. Ja, net. Net zo maken als ik kon kijken. Mooi, net zit erop. Ja, dat is wel een liedje van ja, dat was wel schitterend. Dat was wel vestje van meidje. Hartstikke mooi. Ga het lezen? Zo, goeie. Anneke Dauma wie vannacht hartstroffend door de bliksem. En in één keer weer zwart hagel en het werd wel hengje hier dan. Ja. Hè? Toen zei ik, nou, ik zei, machtig, hè, het vuurwerk is dit. Nou, toen zei hij, wie het bleek er een dokter Duitsland te wezen. Toen zei hij, als er over die spitsen was gekomen, had ik toen niet gelachen. Oh, het zei het mij wat. Na het eerste optreden is een van de gasten zien holle verlen. De kop is er al. Zij is het. Helemaal goed. En een fleurig begintje, maar je nou eventjes al in bodem. Ja, maar je wen je Henderine Wiersma en Margreet Samplonius. Beiden zijn emigreerd naar Eersterik voor de leefde en het werk doet ze 30 wien. Nou runt Henderina met haar man het familiehotel Mesnerweert. En Margreet met haar man het pension House Leo. Kun je nog herinneren wanneer je voor het eerst van die lippen onkaamst? Dat wie volgens mij wie dat 1 november 2002. Om te werken hier in de winter. Wie is in Nederland toch te naar Eersterik daar? Of hoe? Ja, daar wie ik altijd aan het werken. Dat ben ik nog steeds, hè. Dus dat is net volle verhoren. Maar ik denk door wat oors. Dan ging ik naar Oostenrijk of naar Zwitserland. Waar ze Duits praten. Ja. Dat koek wel goed. En toen kwam ik hier en ik verstond helemaal niks. Want ze praten hier niet Duits. Ik dacht, hé, dat is leuk. Hé, ik verstond er niks van. Ja, precies. Ja. In dit vliegtuig zitten 3 Friesen. Anneke Dauma, Griet Wiersma en haar man Leo. De Frieske artiesten zitten bij Margreet in haar pension. De man komen met de auto, maar Joet binnen Griet en Anneke en Leo er al met het vliegtuig. De divas lieten Margreet en mij nog wel even wachten, want er moet een foto komen vanzelfs van het vliegtuig. Hoi! Hallo! Ja, goed. We worden invlein, hè? Ja, we worden invlein. Ja, maar dat moet een beetje verschil blijven. Nee, dat is een grapje. Gelukkig maar. Nee, we hebben vliegen hier wat een drege reis, hoor. En nu zijn we van vliegen en dat had dus best vliegen. Ja, geweldig. Prachtig. Maar we zijn met de taxi in het Schiphol in. Nou, je kent nooit meer bedenken, hè? Ja, oorloeren, vliegen, daar ben je hier. Dat is gewoon fantastisch. Geen dikke voeten, wel een dikke kont, maar die gaat er niet aan. Ik zelf kreeg de nacht toch helemaal mijn autorit van 12 uur. Maar de dames hadden zich al even verwennen litten op Schiphol. Als daar hierin op die mega lange vlucht van Oorloeren. En dan winnen 12 van die massagestoel. Dus dat is een grote massagestoel. Ja, 12 massagestoel. En dan moesten we wachten bij de gate. Dat wie trouwens. En daar stond bed. Ik zei, nou wil ik toch eens even in die ding. En probeer je. Ja, wat ik je. Lekker. Ik ga eruit skappen, man. Ik zei, ik ga eruit skappen, man. Hé, Margreet, vond je het lekker om in die... Ik vond het hardhandig, moet ik zeggen. Ja, ze bent hard, maar dat was Ja, wel lekker. ja, Ja, ja. fijn. Nou, plaats dan maar een vreetje. We zijn dus met eerst leeg naar vertraging, want dan kunnen we nou wel een keer in zijn stoel, hè?
Nee, ze zei, uw gate is veranderd. Dus je moet naar C13, dat is net omgeroepen. Heb je het niet gehoord? Ik denk, nee, toen waren wij uit de tijd. toen waren we in de stoel. De sfeer is goed, we gaan naar het pension. En in Friesland zit mijn collega Halbe Pieter al in de bus. Vind je nou de camera vergeten, zijn je dat? Mijn gewone camera, ik vergeten, ja. Gaat zit mooi bij me thuis. Maar dan met jouw buurman maar één foto's van je maatje. Ah, dat komt ook weer. Ik heb hem ook bij me. Oh. Ja, wij halen juist een camera bij. Maar hoe kun je dat nou vergeten? Ja. Toen hij is maar alleen en dan maak ik alleen nog alles regelen, hè? Hij het paspoort wel bij jou? Ja, zeker. Mag ik dat even zien? Dat mag je eerst zitten. Dan was maar even geduld aan. Oh. De bus met 40 Friezen is onderwijs naar Westendorf in de Kitzbüheler Alpen. Daar runt Hendrina met haar man een familiehotel. Toen ik een klein meisje was, 9 jaar, toen ging ik al met mijn ouders op wintersport naar Westendorf. Elk jaar weer en Westendorf was gewoon ons plaatsje en daar kwam ik gewoon heel graag. En toen heb ik op een gegeven moment, toen ik denk ik een jaar of 22 was, heb ik mijn skidiploma gehaald. De Anwetter heet dat en heb ik 6 winters als skilerares hier in Westendorf gewerkt. En toen de laatste paar winters heb ik een beetje bijgebeund in de horeca en zo ben ik bij Hotel Messner weer terechtgekomen en heb ik Jacob leren kennen. Mijn man nu en ik woon nu al 14 jaar hier in Westendorf. Ach, Jacob! Hier niks te doen. Ja. We zijn al een hele belangrijke man vergeten. Mijn man. Ja, maar dan kunnen jullie, ik kan het niet in Fries zeggen, maar ik zeg het even in Nederlands. Dan kunnen jullie zien hoe enthousiast mijn vrouwtje is met de Friese week. Dat ze mij helemaal vergeet. Ja, sorry. Ook van mijn kant gezien, hartelijk welkom bij ons. En mist Friesland ook of net? Soms wel, maar ik ga natuurlijk regelmatig terug naar Friesland. Zo wel 3-4 keer per jaar. Maar in de zomer, als het heel mooi weer is, dan denk ik wel vaak aan de bootjes en het water en de scootjes. Hendrina rijdt wie eigenaar van het Ponkje in Wordsijn. En die hier wel hoopt dat ze dat oernemen zoeken. Ja, destijds, ze zijn zo aanvankelijk eerst dus bedrogen hem en toen beslisten ze dat ze naar Oostenrijk ook. Ja, toen werd voor u wel een beetje even een teleurstelling vanzelf. Maar ja, goed, het is eigenlijk dus eigen schuld, want wij zijn hier eigenlijk altijd al geweest. We komen hier al van 76 in Westendorf. Dus we hebben onze eigen ben hier altijd bij genomen. Dus langzaam maar zeker, dan kan dat gebeuren vanzelf, zei ik. Mijn schoonouders die zijn 45 jaar geleden al begonnen in het hotel. En Jacob heeft het toen overgenomen met mij. Dus dat is nu 14 jaar geleden. En wat doet het hele hier? Ja, werken. Ja? Ja, en van het land genieten, maar veel werken. In de winter is het heel druk. In de zomer is het gewoon prachtige natuur. En juli, augustus zijn maanden waar veel toeristen komen, veel families met kinderen. Dus ja, en tussendoor natuurlijk ook genieten van het mooie land, maar ook veel werken. Meneer en mevrouw Bottema. Ja. Ja, nou, welkom. Hallo. Hoeveel rollators zitten al in de bus? Dit is de eerste die we er nou in krijgen. Hey, ben je vitale ouderen? Ja, blijkbaar. Maar ik wil wat in muzikaal reisje, hè? Dus met de voetjes van de vloer. Bij het pension van Margreet zitten Anneke en Griet en haar man Leo even nu te blazen. Ze vleet hier sleepte ik naar Griet en nou ging Leo man. Dan ben ik zo blij en hoopte dat ik tussenin inlezen mocht. Maar ja. Het water net om. Dat kan je wel lekker shaken. Het water net om. Hij doet het net om. Ja, het is een heel eerlijk verhaal. Je doet het net om. Je bent sterren maar oud van mij. Hoe is het eigenlijk voorsteld? Ik het helder. Doe gaat alles samen terug, hè? Oh, joh, dat is helemaal net weer. Dovensgraaf vleet hier je smoring, dat je dadelijk achterna het maaiwerk best. Want ik griet bellen in daar net en dan wist het al onwillig. En toen hij direct zei van het oor is gewoon wel mooi. Toen hij wij zei van de maat wel mooi, maar dan mag tussen u zien slepen. En dan mag hij gedragen. En gedragen. Wat kerst doet het verhaal altijd mooi omdraaien. Maar mij wil tussen zien, maar dan moet er een pamper komen. Ja. Het paspoort wel mooi? Nou, ik weet net.
Even checken, Ik doe dat samen. Moest het nou checken? Ja, dat heeft mijn man het paspoort aan mijn nek. Wat is dat? Nou, we hebben al filmen van andere Friesland in elkaar. Of nee? Ja, die zonden mij toch? Ja. Jo, hebben hem goed verstoppen. Ja, maar ik... Zo, dat weer, hè. Zo, deze van mijn vrouw. En deze is goed is. Kijk, een goeie mijn naam. Deze is van mezelf. Ja. Nou, wij kennen hem al hen. Even hoe ben het? Dank u. Geniet er lekker van. Ja, Ik voelde net op, ja. Want ik je net mooi. Nee? Maar Joost, zwaai je even nu, toch? Ja, ik zwaai. Kom maar, jij die maakt er wel op. Ja. Nee, natuurlijk niet. Jo, had geen drugs mee, neem ik aan, hè? Dat weet ik niet. Dat kan er wel best in zitten, kijk je wel zien. Want ben we net zo blij? Nee. Hoe laat je me net, dan hebben we mensen. Die stoel ik mooi. Nee, ik ga niet mee. Nee. Ik breng mijn schoonouders weg. Oké. Ja. Oh, jammer. Ja, inderdaad. Ja, mijn collega Halbe Pieter hier weer apart ideeën. Friesen staan erom bekend dat ze heel intens met elkaar omgaan. En jou binnen? Dat reis. Dit is de wolf binnen. Maar ik ga net mee, hè? Mijn vrouw gaat mee. Oh! En nee. Ja? Jou door het net om? Jawel. Ja, ik niks omgehond, maar hij had een vriendin en die wil ik nog graag een keer mee. Die is al 89, dat ken ik ook nog. Nou, zo. Nou, dus ze moeten nog even mee. Maar we gaan toch maar niet mee, hè? Nee, maar ja. Wij zwaaien uit. Ja. Jo had geen drugs bij op? Nou, Ja. dat zei ze wel net. Dat zei ze wel net. Heren. Dat is nog een gezicht van Nou, ik zou zeggen. Oké. Wij zitten gelukkig veilig in de bus. Met sommige mensen. Is het aardig in de brak? Nou. Hoe krijgen ze het voor elkaar? Ja, joh, master shit. Hoe krijgen ze het voor elkaar? Ja, ik naar achterstevoren. Ja. Friesen, let je hem gaan. En in dat stadion dat na avond is verneerd. Ja, elke voetbalgek dan zoekt zijn dak te gaan. Maak jij amper mensen jongen, schoen de les had van de longen. Ben dit nou werkelijk... Doe je dat vaak voetballen hier? Ja, Hoe vaak? heel vaak. Ja? Elke dag. Alle dagen? Ja, bijna elke dag. Ik praat Fries met de ben. En mijn man Tirols. En op school, mijn oma hier in het dorp praat ik Tirols. En ze praten gewoon Duits. En mijn Hendrina praat het Nederlands. Nou, dat vind ik wel genoeg van nou. Ja, precies, ja. De rest leren ze nog wel. En wat is, het is vandaag hartstikke mooi weer in het Eerste Rieks. Wat is het voor unglaublich scheiß Wetter? dat is wat oors volgens mij, hoor. Nee. En ik ben de beste keeper van Eerste Riek. Ik ben de beste doelman van Oostenrijk. Ja. Ik maak nog even de gitaar zien die het Gurbe vorig jaar van de band mijn naam had. Ken ze eens nog een Fries veskes jongen of net? Alleen nog van Pieter ken ik hier. Welke dan? Precies zo zinnen. Hoe heet die? Precies zo zinnen. Kist die eens jongen? Ja. Jongens. Precies zo zinnen. Precies zo zinnen. Hier ben ik vrij. Hier ben ik vrij. Wauw. Zei ik een cd van Pieter en de jongens even gezellig mij. Joehoe. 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 Zavolle mensen worden zavolle. Zavolle mensen hebben zo'n soort begeer. En als ze hebben wat ze graag willen, dan willen ze meer. Zavolle meer. Zavolle mensen willen Maastrichtje. Zavolle mensen noemen maar mis. Ze hebben het rot mooi, ze hebben het geliefje. Net nooit wat er is. In elk geval knoopjes is net mijn favoriete nummer. Nee, dat is toch mooi. Dat was toch leuk vinden, denk ik, of net? Nou, ik vind het heel apart, want zeg maar knoopjes in het paard, waarom? En doen ze met die dikskip, dat paken ze in wijn. Dus
Dat zijn vaak de populaire nummers in Friesland. Maar dat Margreet hebben en dan het nummer Senna uitziekje, dat is wel apart. Ja. Dit ben Mint en Mint, Zontje en 82. Bakertegels. Even mijn paak opstappen. Ja. Ja. De drukste gemiddelde heeft hij daar. Ja. Ik ben de jongste dag. Ik ben die de oudste wol. Wat oud ben je ook? Baan 80. Allemaal. Hij heeft wat zin in Mint. Ja. Mint. En jou ik Mint. Ja. Ja? Nou, ik wil wel een uur. En gezellig. Ben je nog hoor? Elke keer neemt hem al Paken in de bus. En Paken praat net zo makkelijk meer vanwege een hersenbloeding verlien. Daarom is ik de jonge Mint mij. Ja, prachtig hè? maar al bij bossen. Ja, juist. Ja, wat nog Hij Ja, hij maakt een pakenpad. En dan waarom? En hoor, misschien, dat ken ik nog. Nou, ik vind het hartstikke mooi. Dat ken je ook, hè? Ja, dan wel. Hartstikke mooi trouwens. De bus maakt een pitstop en er komt een nieuwe chauffeur, Henk. Hoi, hoe is het? Ja, mooi. Hey, dag Henk. Goeiedag. Oh, Zo. Herman. Dit is het verslaafde clubje? Ja. Ja jongen, het rookt maar heel. En wie was je blijven? Dat komt net van het roken, hè? Nee, die zei ook met jou, maar mij is ik net meer roker, denk ik. Die waren 45 jaar trouw, dat moest meer nemen. Ik zei, maar het wel opraken, die was niet rook mee. Zo. Even nog een koffie? Ja. Maar wat was? Hoeveel had ik geen koffie, hè? Oh. Je had geen koffie in een vrije koffie. Dus, Oké. De fjouwe troubadours binnen mij de auto aankwam in Westendorf. En Drina is onderwijs naar het pensioen van Margreet in haar golfkar. Zo pendel je hier een beetje in. Heen en weer, ja. Ik zie je meer is jaren tussen geblonten. En het is vergezen, kost het je. De savonde mensen ziek je en ziek je. We willen meer vrij en willen meer vloer. En immers een kiesje, het zult niet verliezen. Maar dat is het lijf en breekt de sleur. Oh, zinnen, precies zo zinnen, misschien maar op mij. Hi Jacob, kannst du bitte 6 Pizza mitnehmen daher? Ja, ik heb een heel goede reis gehad. Ja, ik heb wat tenminste slept, ook eerlijk ben. Maar ja, goed. Ik ben heel benieuwd naar de groep. Ik weet maar van 2 mensen dat die mij binnen die het vorig jaar ik mij was. Voor de rest ken ik net in. Tenminste, weet ik net in. Dus ik ben heel benieuwd naar wat er mij is deze keer. De hele club is nog weer compleet. Ik denk van nou, ja, ik ben hier van huis en mij doen we het dus. Ik denk alles is weer veilig aangekomen. Het is een hele rit. En ik denk, nou, en dan is het gezellig. Dus nou weer even shocked. Ah, heel wat slept. Nee. Dobel. Ik wil ja. Ja, maar dat is nog een jonge geit. Maar dat maakt het toch helemaal niks Dat uit? maakt het heel veel uit. Nee. Hoe is dat dan? Nou, het tachst. Toen ik jong was, kon ik goed sliepen. Ja? Ja. Maar waarom nou niet meer? Nou ja, ouderdom komt met gebreken. Is nou wekker? Of is nou weer sliepen? Ik ga straks weer even poetsen, hè? Is dan mij thuisfront gebeld? Nee, maar wat moet ik ze vertellen dan? Nou, hoe het met je gaat. Ik ben nog een correct vetje. Oh ja, dat wil ik zeggen. Maar hij wil hem bellen? Nee. Nee? Ik kan niet bellen naar mijn man. Want? Die leidt in het verpleeghuis. Oh. Dus daarom ben je hier al in? Nee, maar mijn vriendin. Oké. Wat is een mooie man dan? Die heeft hersenbloedingen aan. Ja? Ik kan het me herinneren.
met uit zichzelf eten, helemaal niks. Is dat toch langzaam? Ja, hij heeft met vertrouwen waarom begonnen. Toen ben we naar Berlijn geweest en toen kreeg je het. Dikkie. En toen mocht hij nog weekends in huis en nu is het al gebeurd sinds verleden jaar. Ja, jammer hè? En hij het wel moeilijk maar. Vreselijk. Ja. Dus, maar hij kan het niet bellen. Ik ben zo zenuwachtig. Nee, hij kan net eens een handtekening zetten. Ja. Dat kan een raar rennen, zei je? Ja. Ik ben 3 dagen op beroerd geweest. Ja. Omdat ik er alleen nog moest maar halen, weet je wel? Ja. Maar ja, goed, het wordt wel bij wat beter. Ja. Net leuk, hè? Nee. Maar ja, zij zo. Maar je ging er wel even uit. Ja, maar druk ik dat mut van de dochter. Ik heb hier een dochter, ik mut eruit, zeiden ze. Ja, ik kan het dus geloven. Nee, mama moet nou haar eigen weg zoeken. Ja. Ik bedoel, hij weet niet dat ik fit ben. Ja, hij weet het wel, hij kan wel hier wel zijn. Maar het dringt net tot hem terug. En als ik naar thuis kom, dan weet hij van niks. Dus dan kun je het ik net delen, maar dan ben je wel mooi op vriendin geweest. Dat is dan wel ja, fijn. maar ik heb goede vrienden al, ja. Maar die hebben toen mij een ander opgebouwd. Maar die hebben mij nooit verleden, hè. Nee. Maar die kom ik nog wel bij oma op bezoek. Ja. Ja, ja. Volle mensen hebben zo'n soort begeer. En als ze hebben wat ze graag willen, dan willen ze meer. Volle meer, volle mensen blijven. Nou, Molly en vrouw hier, die ben nog bijna in Oostenrijk. En dan zie je hem denken, ja dat word ik niet, want we zitten ons kopje in die bus, hè? Ja, maar ja, het is een voort. Gelukkig zit je mooi noffelijk in de bus van Paulusma. En een beetje meer ruimte dan normaal, dus dat is echt wel goed. Nou, en dan ben we uiteindelijk in Oostenrijk. En dan is het nog 34 kilometer naar Westendorf. Dus het zit mooi op, die man dat heeft er ook zijn. Nou verbinder. Even een ontbijtje en dan een meet and greet met de artiesten. Ja, Blauwers is al even aan het filosoferen. Ja, maar soms moet je even moet laten, let je even gaan en jou jezelf even horen aan die ontspanning. Had je dan een moment van rust hebben, maar met kwart? Helemaal. Anneke en Griet houden van Rosé, maar dat de camera rint. Oh, is het braaf en beter? Ja, we krijgen eigenlijk nooit wat oors. Nou haal je wat oors. De groep is nog wat onwennig. Anneke probeert er wat aan te dwaan. Van het zwit waar ik hier en dat lang. Ja, we dienen bij wild, bij het beeld op het dam. Die daar En dan komt de boel echt los met een hit van Gurbe. We binnen deze week de hele week in Oostenrijk met de voor troubadours Griet Wiersma en Anneke Dauma. Morgen gaan we naar Salzburg en daar is Mozart binnen. We gaan op stap met Jaap Blauwers en Gurbe Douwstra. Gurbe, wat? Het zei zo, als je hem de kans hebt, maar Papageno plaats op ziekje. Dit ligt zo. En Afken Harmwinia. Ik heb toen in het begin direct gezegd, mijn man, ik zei, zie nog even 2 dingen doen vanzelf. We kunnen thuis op de bank zitten blijven, het is zo zien. En we kunnen, ik zei ze, wij stappen de deur uit. En het is wel iets waar ik nog eens een keer wat meer mee doen wil. Maar beelden uit mijn of ondertekens uit mijn bannerteam. Ja, mooi met leren leven. Zo moeilijk. Die gedrevenheid die is er gewoon nog en meestal is het ook best. Dan zit je dan soms een keer zaterdag mee in de kroeg. Hoeft net voor doen? Nee, hoeft net voor doen. Als dat ik wel eens druk aan, ja, ik had ik wel eens druk aan. Maar ja, en? Ja, en morgen weer naar Friese muziek in Oostenrijk.